Ophouden, thuis blijven, koelkast iepen, net meer om beginnen. Ja, goeie vraag. Nou, je zit lekker in de stak. De oude zet goed, hè? Als je maar de insprong mooi hebt. Ja, dat je er lekker in zit, hè? Dat je hem lekker beet hebben. De stak stadig oergiet en dat is de insprong lekker rugt en goed troswijst en paakst. En als dan vlat omheen kerst de tros van rug is, dan loop je de stak stil en dan ga je naar de hoekkant terug. Je zit lekker in de stak, ook gewoon goed beet pakken en dan bam, appakee erin. Dat is eigenlijk een kwaad omschrijving van lekker in de stak. Nou, omdat ze derde punt net helly. Als hij helemaal rug op stiet, dan dat is het derde punt. Ja, dat vreet ik me ook al. Ik heb een ongelofelijke hekel aan zwemmen. Maar, In het water, ik val nooit in het water. dan ga je in het water. Maar het is wel het laatste redmiddel. Nou ja, je wil het lauwst zo vier mogelijk en daarom moet je zo hoog mogelijk klimmen. Maar ik was omdat de insprong zo striem in is dat ze een kant op wijken en daarom in het water vallen. Of wat je krijgt een beetje scheef inspringen, dan loop je hem naar de zijkant en dan ga ik weer. En om dat uit te dwingen, heb je tijd nodig en als je te veel tijd hebt, dan ga je erin. Nou, dan ga je gewoon dom weer om. Ja, dat is pure natuurkunde eigenlijk. En oors, dan best heel fier. Dat is er gewoon veel lekker in zit, inderdaad. De insprong goed, hè? Ja, nou die hier in Burgum eigenlijk een beetje. Wat die doet. Ja, de perfecte sprong is wel als de helemaal bovenin komt. Precies rechtdoor. Oeh, dat is toch, dan begin ik lekker achter op een skans in de stultje en dan zit ik even. En dan het publiek zo sjuchst. Zo wat tijd hè om naar het tapje te klimmen. En dan uiteindelijk dan draaf ik erheen en dan vleen ik naar de andere kant. Dan sjuist die bjemkes op achtergrond en dan gooit de voet omhoog. En dan, ja, je kan hem uitklimmen en een gestrekt uitsprong. De oer die bjemkes. Perfecte troswaai en als het helemaal stil stiest. En dat ik ja, rug uitgaan en mooi uitspreken in. En dan vlucht zo en dan... Nou ja, dan ben ik al een heel einde boys, denk ik. Nou ja, het goed is, komt er krek iets aan. Of dan is de droom gauw uit, maar dat is wel de droomsprong. Maar ja, die is heel zeldzaam. Sowieso heger beet pakken. Zet een soort van troswaai een beetje naast de stok. Alleen in een houten stok is dat wel wat lastig, omdat die natuurlijk brekken kan. Even een klein in het heidenskip of misschien nog eens kans, maar net bij Jan Burghout meer. Hey. Nou, ik hier eerlijk zijn een oslets uitkozen, maar wat minder uit. Dus het is vooral pakken een aluminiumstok. Ik denk dat dat al heel erg scheelt. En ja, de stok eigenlijk echt wat in de zijkant ja, on, zodat zeker is als hem hel is. En nou, ik denk dat dat al een heel begin is. Ik zou hem vasthouden van een keer die stak. Ja, en gewoon beet houden. Nou liet ze hem jou wel los. Als hem vasthoudt, dan gaat het al een stuk beter. Net een risico nemen. Ik had zelf ook wel eens aan toen hoe ik er wat ik toch iets te scherp zit. Toen voel ik zelf in een slitsletsie. Ophouden, thuis blijven, koelkast iepen, net meer om beginnen.